kunnen we omzien op een jestig weekend. Jest waren maar betiden buien, buiken, soms pittige buien. Nou, dan voelt juster op een soort plak nog wel een beetje daar, maar ik juster ging nog flinke buien om. Ik juster jong. En van de morgen hier in mei, hier in Haas, er zijn er staan gewoon eens een beetje bij. Het kleren wordt op vanuit het westen waai. En de komende dagen zuggen het droeg uit. En we krijgen staan gewoon wat meer zinnen. De temperaturen, het blijft nog koel, nog. Ik begin maar even met joen en vannacht. Joen en vannacht, opklaringsbewolking, droegwaar. Temperaturen 12 graden. Wind west-noordwest en die is matig en vrij krachtig, geldt voor het kustgebied. Verder jouwt de wind een model. Morgendag, regelmatig zinnen, van wat kwartere tijd, van wat langere tijd, bewolking, maar wel droeg. En de temperaturen 16 en 18 graden, dat binnen geen simmertemperaturen, maar echt koud is het dan niet net. En de wind uit het noordwesten waai, zwak of matig en daardoor kan het zelfs wat warmer onvielen. Wol, we zeggen vooruit. Baasje, droegwaar, zinnen, 16 graden. Ik bewolking natuurlijk. En toonsje, ik werd zinnen, ik droegwaar en bewolking en alweer 16 graden. De wind komt dan uit west-noordwest waai. Op vrijdag een wat hegere temperatuur, zo'n 18 graden. Redelijk wat zinnen, maar in de joentijd in de nacht en sneeuwta ruim. En ik denk dat in het weekend de temperaturen verderop rennen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.